De remiddels gaat 2 maal langer mee dan mislukte imitatie. This is the BBC, with the Daily Minutes podcast. Oh no, it isn't. I mean, this is the Daily Minutes podcast. This is however not the BBC. Als er een natuurramp gebeurt, vertrouw jij dan je leven toe aan het feit dat mobiele telefoons en internetverbindingen nog werken? Vertrouw je daar het leven van je gezinsleden aan toe? Ik dacht het niet. Amateurradio, communicatie die altijd blijft werken. Today is the first day of the rest of your life. And what a good day, to have a good day. 30 minutes, 4 december 2021. Dit is het bulletin van zaterdag. Minutes 4 december 2021. Dit is het bulletin van zaterdag. It's been a while. Druk geweest. Ja, het was niet zo super druk als de andere keren, maar het was telkens een onhandig tijdstip. En er was telkens wel wat aan de hand waardoor het dan niet door kon gaan. Ook niet zoveel inspiratie, moet ik zeggen. Je kunt misschien wel horen, ik heb behoorlijk veel last van allergie momenteel. Dus mijn stem is niet fantastisch en het snotteren is vrij zeker niet van COVID of van iets dergelijks. Het is echt van allergie. Hoorkoorts, ik weet niet of het weer zo is, maar in ieder geval heb ik er goed last van. En het komt ook opzetten op de momenten dat je dat verwacht en het anti-allergiemedicijn werkt. En dat is toch wel een sterke aanwijzing dat het dat inderdaad is. Dus ik weet niet hoe lang mijn stem het volhoudt en hoe lang ik nog inspiratie heb. Ik ga in ieder geval, als het goed is, een paar delen van de historie toevoegen. En een column van Onno. Dus heb ik om te beginnen heb ik al wat basismateriaal. En dat is geen eens kurk. Heel veel heb ik niet te vertellen eigenlijk. Ik heb nog een filmpje geschoten. Dat is nog wel aardig. Van het zendontvangertje weer. Met een paar niet. Ja, het ruisniveau is hier toch best wel hoog momenteel. En ik heb eigenlijk geen kabeltjes gesoldeerd en bijgepakt omdat vandaag die antenne zou komen. Wat wel vrij jammerlijk mislukt is. Grote griebels, daar begin ik maar niet over. Het ziet er nu uit dat die dinsdag komt. Het ding dat ga ik toch portabel gebruiken. Ik ga er niet voor de plek waar die nu staat een extra lang kabeltje solderen. Ik maak wel iets voor de antenne meteen. Daar kan ik er meteen op uit. Maar ik heb al een filmpje gemaakt van het display en ik hoop dat het doorkomt, maar hoe goed het audio van het ding is. Want het is echt wel, dat zou je niet verwachten met zo'n superklein speakertje. Het geluid van het SSB, dat is fantastisch. Dat is echt heel goed en ik ben heel kritisch. Want ik heb bijvoorbeeld een 11 meter apparaat wat verkocht wordt als 10 meter transceiver. En dan werkt hij ook alleen op 10 meter, maar ja, als je wat dingen intikt en frutselt, dan werkt hij ineens ook op 27 MC. Maar in ieder geval, dat ding daar zitten van die typische filters in die je in 11 meter apparaat wel vaker tegenkomt. Die zijn wat breder dan in amateurapparatuur. En dat kan op 11 meter, omdat op amateurfrequenties kun je op iedere frequentie die je wilt SSB uitzenden. Op 11 meter hoeft, of kan dat niet, want je zit of USB of LSB. Maar altijd met als draaggolffrequentie de frequentie van het kanaal. Dus je hebt geen signalen die heel dicht tegen elkaar aanleunen. En dat heb je in amateurwereld wel. Dus je hebt niet van die smalle filters nodig. Maar ik vind die filters niet mooi klinken. En ik heb dat niet vaak gehoord bij een SSB-apparaat dat het zo mooi was. Dus die software die zit wel goed in elkaar. Dat kun je wel zeggen. Ik had geloof ik aangekondigd, ik weet niet of dat hier was. Ik geloof op het chatkanaal dat er een ISS gebeuren zou zijn. Nou ja, dat was dan eergisteren al geweest. Maar dat is niet doorgegaan vanwege een ruimtewandeling. Dus het was zo dat de ruimtewandeling was uitgesteld omdat er een botsing dreigde met ruimtepuin. En daarom was het ISS ook, ik geloof, 400 meter verplaatst of zo tijdelijk. Dus of 500 meter, maar in ieder geval een stuk van zijn positie af. En er moest een antenne vervangen worden. Ik ben altijd verbluft als ik die amateurantenne zie. Het is verdikken me net of ze een taxiantenne gepakt hebben die ze een beetje luchtdicht gemaakt hebben. En daar zal wel goede afsluiting op zitten. Voor, ik bedoel, daar hangen mensenlevens vanaf. Maar voor het overige ziet het er gewoon uit als een mobielspriet. Ja, dus
tenminste in ieder geval één van die antennes. Ik weet niet of ze er al meer hebben. Die andere, en, of die anders zijn, maar in ieder geval de antenne die ik gezien heb. Dat is gewoon de meest ordinaire mobielsprit die je maar kunt voorstellen. Die ze gewoon op dat, aan de buitenkant van het ISS gemonteerd hebben. Dus ik bedoel maar. Maar dit ging ook hier om andere antennes. Voor de communicatie met aarde onder andere. En het leuke is altijd dat... De Russen dat op de topsimpele methode doen, zoals de amateurs dat ook doen. Zij doen dat op 143.625. Je moet wel Russisch kunnen om het echt te kunnen beluisteren, maar je kunt ze daar wel vaak horen. En de Amerikanen die doen dat ergens rond 1000 of 1100 megahertz of zo. Hè. Dan moet antennes gericht gehouden worden en zo. Ja, de kans van slagen bij zo'n Russische verbinding is waarschijnlijk wel iets groter. En dat vind ik altijd. Ik ben echt onder de indruk van ja, ik hou van eenvoudige oplossingen. Maar ik hou er ook van dat als je... wat de Russen soms waren, niet altijd even goed bent in de techniek. Dat je er gewoon een hoop overkill toepast. Hè, en de marges groot houdt. En dat werkt ook. Dus ik heb volgens mij in de uitzending wel eens verteld. Maar toen de Sputnik gelanceerd werd. Toen had je in Amerika dat de krijgsmachtonderdelen elk een apart programma hadden voor ruimtevaart. En gewoon zelfs daarnaast ook nog de voorloper van de NASA. Maar dat weet ik niet zeker. In ieder geval leidde dat tot niks. Zij waren bezig met dingetjes van 5 kilo, 6, 7 kilo hooguit. En die schoten dan de ruimte in. Nou, dat lukte niet. En toen dus die Russen onverwacht ineens met die Sputnik kwamen. Dat ding al in de ruimte zat. Toen publiceerden de Russen dat ding 83 nog kilo was. En die Amerikanen die dachten echt van nou dat kan niet. Dat is gewoon niet mogelijk. Er staat een komma verkeerd. Hè? Maar ja, het was wel waar. En dat is typisch zoals dat bij de Russen werkt. Ja. Doe maar wat meer materiaal. Dan is de kans dat het stevig is in ieder geval groot. Hè? Dus ja, ik zat te zoeken naar een baken waar ik jaren geleden vaak naar luisterde. In de tijd dat 5 megahertz nog niet als amateurband in de meeste landen was vrijgegeven. Maar ik vond het wel leuk om die propagatie te weten. En ik wist dat er op een gegeven moment er een keer van zou komen dat die 5 megahertz legaal zou worden binnen zoveel tijd. En er was een baken van een Duits baken, DRA5. Een wetenschappelijk baken, dus ook geen amateurcall. En die zit op 5195, zat hij altijd. En ja, ik heb hem daar nog niet gehoord. Ik heb met het ontvangertje, ik denk van nou zelfs over de banden draaien. En dat doe ik ook niet zo vaak, buiten de amateurbanden luisteren. En dit is dan wel buiten de amateurband. Het zit op 5195, staat het baken waar ik altijd luisterde. Maar die hoorde ik niet. En toen hoorde ik wel een ander signaaltje wat erop leek. En toen dacht ik van, hey, ze hebben zijn frequentie veranderd. Want die zat ruim 10 kHz hoger. Maar dat bleek het baken LX0HF te zijn. Het baken wat ik eigenlijk wilde ontvangen, dat zit nabij Kiel. Dus bij de Deense grens, iets verder weg. Maar dit is LX0LX op 5205 en een beetje. En die zijn ongemakkelijk één keer in de minuut zo'n roepnaam maar. En de rest is straalgolf. Het baken dat ik heb, dat zijn gewoon om de 10 seconden de call. Tenminste wat je hebt. En ik gebruik FSK. Hij gaat er niet vooruit de lucht. Dus je S-meter blijft wel hangen als je tenminste niet een heel smal filter gebruikt. Maar goed, in ieder geval, ik hoor dat, heb ik het opgezocht. De baken is 5 watt. En dat staat in Luxemburg uiteraard. En ja, het opmerkelijke is dat hij eigenlijk van zonsopgang tot zonsondergang de hele dag met wat fading en de ene dag beter dan de andere. Maar dat hij toch behoorlijk goed te horen is al die tijd. En dat zou ik niet verwachten met het lage zendvermogen. Hè, maar dat gaat echt heel goed. Maar probeer dat maar eens aan een leek uit te leggen. Dat je de hele dag naar zo'n pieptoontje zitten luisteren, staat er wel zachtjes op de achtergrond aan. Maar dat je er toch in de gaten houdt om te kijken of die niet een ruis induikt en wat daar nou leuk aan is. Dat kun je niet uitleggen. maar goed, je kan mij niet uitleggen dat iemand een hele middag naar een dobber gaat zitten staren, zelfs als die geen vis vangt. Hè. En dan af en toe een zielig wurmpje eraan hangen, wat natuurlijk ook weer zielig is voor die wormen. En voor zo'n vis ook. Ik bedoel, er wordt meteen een kaakoperatie en die hebben die vissen niet ook nog. Dus, ik maak er wel een lolletje van, maar echt heel erg fijn vind ik het niet. Ik ga in ieder geval niet naar kijken naar vissen. Het grappige was dat ik als kind ook, ik vond wielrennen al niet leuk. Dus er was een keer een Tour de France. En toen kwam een van de jongens uit de buurt. Die kwam en die riep allemaal namen van fietsers. En er was één die was echt heel goed. En die riep echt. Die kwam echt met zijn armen gespreid. Kwam die de voordeur uitrennen. En die liep er snel. Ah, bah, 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 bah. En er was verder bijna niemand. En ik was er wel mee. Ik snapte er niks van.
Ja, op dezelfde manier snapte ik dus ook niks van het vissen. Hè. Ik snapte niet wat daar leuk aan was. En er waren jongens tegen wie ik wat ouder waren, tegen waar ik enorm tegen opkeek. Maar ja, ik begreep het niet wat je daar nou aan had. En ik vond het ook wel een beetje zielig voor die vissen ook. Maar die haalden dan de ene vis naar de andere. En soms ook een snoek zelfs. Dus dat zag er heel imposant wel uit. Maar... ik snapte niets van wat daar nou leuk aan was. En ik had van een oom een hengel gekregen. En dat is me ook nooit gelukt om daar een vis aan te krijgen. En daar was ik echt best wel blij om ook. Dus maar ik had niet geweten hoe ik dat beest van de haak had moeten halen. Ik had hem misschien niet eens vast durven pakken. Nou, zo iemand moet je dan niet met dieren laten omgaan. Dus ik had dat snel gezien. Maar verder nog niet wat met de zendontvanger gedaan. Ook nog niet uitgebreid mee gezonden. Ik probeer dat iets dat er een signaal uitkomt. Maar dit is all. En zodra de antenne dan binnen is, zal ik wel eens kijken. En ik zal ook wel eens een harmonische meting doen om te kijken of het niet al te erg is. Anders gebruik ik natuurlijk Siegu in de hoop dat die wel goed is. Maar ik geloof het wel. En ik had nog, eigenlijk bedacht ik me dat ik toch wel, ik kreeg er wel heel veel kritiek op dat ik een Chinese versie gekocht had. Maar het was een beetje een impuls aankoop en ik vond het ook niet zo erg. En ik strek me ook niks van het commentaar af, want ik moet het gewoon zelf weten wat ik doe. Maar het echte ding is wel, heeft 2 bits meer in de AD-converter, wat best wel veel is. Hij is 12 bits in plaats van 10 bits, dus het ding is gewoon beduidend beter. Ook in andere opzichten zit een sterkere processor in. En dat is wel een beetje tekortkoming van dit apparaat. Want er zijn toch functies die in de software zitten die door die zwakke processor niet helemaal goed werken. En soms dan schakel je iets en dan duurt het ook best lang voordat hij uiteindelijk heeft gevonden en uitgedokterd hoe het precies goed moet werken. Hè? Maar als je smalle bandbreedtes bij ontvangst gaat proberen, dan werkt dat in een aantal gevallen gewoon niet goed. En ik verwacht dat dat bij het origineel wel zo is. Dus ik wilde een originele bestellen, maar die bleken dus uitverkocht te zijn. En waarschijnlijk ook al een tijdje. En een week geleden zaten ze nog te mopperen op de website dat ze door een Chinees werden ingehaald of door meerdere die hun spullen verkochten. En ja, dan denk je, je hebt wel gelijk, maar moest je niet ook gewoon wat voorraad hebben? Maar goed, het is misschien ook wel omdat ik er nou last van heb. Hè? Maar als het niet te lang duurt, dan koop ik er waarschijnlijk nog wel eentje en dan ga ik ze vergelijken, ga ik filmpjes van maken. Dat is natuurlijk wel leuk. En misschien een item bij de Mighty KBC waar ik de komende avond het verhaaltje, wat waarschijnlijk al eerder door mensen beluisterd is, omdat ik het via dmr.li heb uitgezonden, maar in ieder geval het verhaaltje ook over deze materie. En dan maak ik daar een vervolgverhaal op. Maar dan moet ik er wel eentje kunnen kopen, anders dan heb ik geen referentie. Nou, tot zover. Ik wil er geen lange uitzending van maken. En dat is gelukt. Ja, wat betreft het vervolg, ik ben inmiddels wat aan het zoeken en aan het monteren gegaan met oud materiaal. Ik ben een hele leuke serie tegengekomen over magnetische, dan moet ik even denken, over magnetische loopantennes en andere loopantennes. Dat is best wel leuk. Ik weet niet of ik alle afleveringen daarvan vandaag heb, maar ik heb er meerdere. Daarnaast 2 delen van de serie over de historie van de hobby en dan nog een column van Onno. Ik herhaal een item over de magnetische loop die ik al eerder heb uitgezonden als onderdeel van de serie over antennes. Mocht het onderwerp interessant gevonden worden, ik heb er nog meer delen van. Onder andere van zenden op de magnetische loop. Ik kan morgen en de komende dagen dus eventueel nog een vervolg uitzenden. In deel 10 van de serie over antennes gaat het over een bijzonder soort antenne, de loopantenne. De loopantenne is een antenne waarbij de stralen de vorm heeft van een lus, meestal de vorm van een cirkel. In feite is de stralen van een quad-antenne ook een loopantenne, zij het dat die vierkant is. De lus van de loopantenne wordt al dan niet via een balloon gebalanceerd gevoed. Er bestaan 2 tamelijk verschillende soorten loopantennes. Je hebt de full-size loop, waarbij de lengte van de omtrek dicht in de buurt komt van een hele golflengte. Een standaard quad-antenne is bijvoorbeeld zo'n full-size loop. Een gesloten dipool is in feite ook een full-size loop, die in tegenstelling tot bij een quad is samengevouwen, zodat het voedingspunt en het tegenoverliggende gedeelte dicht tegen elkaar aan liggen. Daarnaast is er de magnetische loop, die ook wel kleine loopantenne wordt genoemd. Magnetische loop heet die omdat de antenne zich magnetisch, dat wil zeggen als zelfinductie, gedraagt en er dus met een capaciteit moet worden afgestemd op de gewenste frequentie. Dit soort kleine loopantennes worden vaak gebruikt op plekken waar grotere antennes te veel zouden opvallen of waar er geen ruimte voor is. De bekende ferrietantenne uit een radio voor middengolf of korte golf is in feite ook een kleine magnetische loop. Hier bestaat de lus dus uit meerdere wikkelingen die bovendien heel klein zijn.
Een veelgebruikte afmeting voor een magnetische loop is een omtrek van de cirkel van minder dan een tiende van de hele golf. Dat betekent tevens dat er een vrij constante stroomverdeling over de gehele antenne bestaat. Dat is dus heel anders dan bij een full-size antenne, waar de staande golf op de antenne de vorm van een sinus heeft met een maximum en een klein maar zeer prominent minimum in de stroomverdeling. Wanneer je de loopantenne groter maakt, dan treedt die staande golf op de antenne in steeds hogere mate op, totdat deze bij de volledige golflengte zich precies zo manifesteert als bij andere full-size antennetypen. Loopantennes hebben de eigenschap om met name op de magnetische golf van het signaal te werken en niet op de elektrische golf, zoals de meeste andere antennes wel doen. De meeste storing bestaat uit elektrische golven en veel minder uit magnetische golven, terwijl het gewenste signaal juist vooral uit magnetische golven bestaat. Deze eigenschap is dus de reden van de unieke eigenschap van een magnetische loop om uiterst ongevoelig te zijn voor stoorsignalen, met name ook stoorsignalen uit de omgeving. Volgende keer gaan we verder op de loopantenne. Deel 11 van de serie over antennes gaat opnieuw over loopantennes. Een bijzondere loopantenne die ook een kleine afmeting heeft, dat is de haloantenne. Een haloantenne is echter geen magnetische kleine loopantenne, omdat er tegenover het voedingspunt in de lus een onderbreking zit. Hierdoor heeft de haloantenne dus ook totaal andere eigenschappen dan de kleine magnetische loop, waarover het hier dus vooral gaat. Al ziet hij dus op het eerste gezicht bijna hetzelfde uit. We gaan terug naar de grote full-size resonerende loop en de kleine magnetische loop waar het ook in het vorige deel over ging. Bij een grote resonerende loop maakt de vorm eigenlijk niet zo heel veel uit. Een cirkel is mogelijk en een andere vorm ook. De vierkante straler voor een quad gedraagt zich, zoals we zeiden, zonder elementen dus niet anders dan de ronde loop. En dat is zelfs voor een gevouwen dipool ook het geval. Bij de kleine loop, die ook magnetische loop genoemd wordt, die niet van zichzelf al resoneert, ligt dat beduidend anders. Bij zo'n antenne die voor veel grotere golflengtes dan de eigen afmeting wordt gemaakt, hangen stralingsweerstand en efficiëntie niet af van de vorm, maar wel van de afmeting van de oppervlakte die door de loop van de antenne wordt omsloten. Daarnaast is ook het aantal windingen van zo'n loop belangrijk. Ja, en de grootst mogelijke oppervlakte die je met een bepaalde lengte draad kunt omsluiten, verkrijg je als de loop een cirkel is. Het gaat er dus eigenlijk om dat de netto weerstand van de antenne kleiner wordt naarmate de draad korter is. Daardoor nemen ook de verliezen af als de draad dus korter is. De hoeveelheid ontvangen signaal wordt daarbij groter naarmate de oppervlakte die door de loop omsloten wordt groter is. Derhalve levert een loopantenne met een zo kort mogelijke geleider en een zo groot mogelijk oppervlak dat omsloten wordt het beste rendement. Deel 12 van de serie over antennes gaat dit keer over de grote resonerende loopantennes. In principe kan de grote loop, zoals we al stelden, als een open dipool worden beschouwd, of een open dipool als een resonerende grote loop. Om te resoneren, dat wil zeggen een ohmse impedantie te hebben, op het voedingspunt moet de loop in omtrek ongeveer gelijk zijn aan een golflengte. Zo'n element resoneert overigens net als veel andere antennes ook op de oneven harmonische van de frequentie waarvoor hij is gemaakt. De richting waarin een resonerende grote loopantenne straalt verschilt 90 graden van die van de kleine magnetische loop. Straalt een grote loop, net als een open dipool, loodrecht op zijn eigen richting, een magnetische loop straalt juist maximaal in zijn eigen lengterichting. Een grote ronde loop of een kwad straalt wel minder energie omhoog dan een gesloten of een open dipool. Daardoor heeft hij ook een heel klein beetje meer versterking, maar meer dan 10% is dit niet. Het richteffect van een grote loop kan worden verbeterd door deze niet één golflengte groot te maken, maar bijvoorbeeld 3 of 5 golflengtes groot. Daarnaast kunnen om de versterking te vergroten extra richtelementen worden toegevoegd, zoals bij een quad of bij een lus- of loopjagi. De polarisatie van een grote loop is horizontaal als hij onderaan of bovenaan wordt gevoed en verticaal als het voedingspunt van opzij zit. Vandaag begin ik dus met deel 13 van de serie over antennes. Alle fouten en versprekingen verblijven daar vanwege de beperkte tijd in zitten. Ja, als je het over versprekingen hebt, dan gebeurt het ook meteen. Hè? Verder ga ik verder met de Rain Report over de spionageradioapparatuur uit de Tweede Wereldoorlog. Die serie is in het Engels. Dat is de serie waar ik gisteren de eerste minuten van heb uitgezonden. Er is wel een SSTV-plaatje in PD50, geschikt voor smartphone, als het ook maar enigszins lukt, en een morseoefening. Deel 13 van de serie over antennes gaat opnieuw over de magnetische loop. Ik ga wat langer op dit antennetype door, omdat het een antenne is voor beperkte ruimte. Je kunt hem ook binnenshuis opstellen. En veel mensen hebben tegenwoordig natuurlijk minder mogelijkheden dan in het verleden haalbaar was om plaatsing van een antenne mogelijk te maken. Daarnaast is de magnetische loop een van de antennes, zo niet de belangrijkste, die iets doet aan het onderdrukken van de storing waar veel amateurs tegenwoordig door worden geplaagd.
Dat laatste is iets waar ik deze serie over antennes nog meer op zal ingaan. Hoe kun je voorkomen dat je storing binnenkrijgt? Ik weet nog dat een paar jaar geleden hier een amateur op bezoek was. Misschien weet hij het zelf ook nog wel. Die meldde dat ik mijn korte golfantennes makkelijk zo zou kunnen ophangen of opstellen dat ik een sterker signaal zou hebben. Dat is inderdaad waar. Ik heb mijn draadantennes voor de korte golf echter zodanig opgehangen dat de hoeveelheid ruis die ik vanuit de huizen hier ontvang zo gering mogelijk is. Inmiddels werkt dat al niet meer. Het is niet meer effectief genoeg. De hoeveelheid storing is bij mij behalve op 50 en 70 megahertz zo groot geworden. Dat eigenlijk op alle banden dat ik er flink last van heb. En dat me dat kort wiekt in mijn mogelijkheden. Ik wil zelf dus binnenkort ook nog iets gaan doen om die storingen weer kwijt te raken. Hoogstwaarschijnlijk zal dat in mijn geval een constructie zijn met een aparte antenne voor zenden en voor ontvangen. Maar terug naar de loopantennes. En dan met name die kleine magnetische loop. De kleine loopantennes worden vooral voor de lagere frequentiebanden gebruikt. Ruwweg tot ongeveer 20 MHz. Maar je ziet ook nog wel dat ze voor de banden net daarboven nog worden gemaakt. In de vorige aflevering ging het vooral over de grote loop. En bijvoorbeeld de mogelijkheden om zo'n antenne meer versterking te geven. Vandaag gaan we weer naar de kleine magnetische loop. Die antenne waarvan het richteffect 90 graden verschilt van de grote loop. En de antenne die in staat is om die vervelende storingen uit de ontvangst weg te laten. Het verschil in 90 graden ten opzichte van een grote loop is opmerkelijk, maar wel begrijpelijk als je er wat verder op ingaat. Een kleine magnetische loop gedraagt zich eigenlijk gewoon als een gekoppelde spoel, zoals bij een transformator, waarbij het hoogfrequentveld dat je wilt ontvangen gezien kan worden als de primaire wikkeling van die transformator en de antenne gezien kan worden als de secundaire wikkeling. Dat de antenne in de richting waar een grote loop het meest gevoelig is een dip heeft zitten, laat zich ook gemakkelijk verklaren. Bij een grote loop staat er een staande golf op de antenne. Dat wil zeggen dat op de tegenoverliggende zijde van de antenne de stroom steeds in tegenfase is. Bij een magnetische loop is de stroom overal op de antenne ongeveer gelijk groot. Dat betekent dat signalen vanuit dezelfde richting als waar de grote loop juist het meest gevoelig is, bij de kleine loop uitdoven. Immers, de spanning in de antenne is in dat geval overal gelijk. En bij de twee antenneaansluitingen stijgt de spanning en daalt de spanning dus op hetzelfde moment. Daardoor kan er op dat moment tussen de beide antenneaansluitingen dus geen stroom lopen. In deel 14 over antennes gaan we nog even verder op de kleine magnetische loopantennes. In dit gedeelte gaat het over kleine magnetische loopantennes voor ontvangst. Zoals ik al gemeld heb, zijn de ferrietantennes uit AM-radio's ook kleine loopantennes. De antenne wordt afgestemd met een draaibare condensator die meeloopt met de afstemming van de ontvanger. Bij multibandapparaten zitten er vaak één of meerdere aftakkingen op de antenne die gebruikt worden voor de andere banden. In oude radio's zag je wel dat enkele tientallen wikkelingen aan de achterzijde van het apparaat waren gewikkeld zonder ferriet in de vorm van een raamantenne. Bij modernere radio's zijn de wikkelingen vaak kleiner en zijn ze gewikkeld op een ferrietstaaf. Die staaf zorgt ervoor dat een fysiek kleinere antenne toch een groter effectief antenneoppervlak heeft. Dit soort ingebouwde loopantennes zijn meestal gemaakt van lietse draad. Dat is draad bestaat uit meerdere dunne draadjes die elk weer geïsoleerd zijn. Op deze lage frequenties helpt dit isoleren van die dunne draadjes tegen het skin effect. In het Engels zijn er verschillende namen voor zo'n ferrietantenne in omloop. Zelf vind ik loopstick wel een leuke. Dit soort ferrietantennes zijn overigens bijzonder ineffectieve antennes, maar op een band als de middengolf valt dat niet zo op vanwege de grote hoeveelheid achtergrondruis op dit soort lage frequenties. Een kleine loopantenne is dus niets anders dan een spoel. De impedantie van zo'n antenne is dus ook vooral een inductieve reactantie. Door de afstemcondensator wordt die spoel gecompenseerd, of eigenlijk die inductieve reactantie gecompenseerd. Omdat de loop een afgestemde kring is met een hoge Q-factor, is de bandbreedte vrij klein en moet die condensator afstembaar zijn. De stralingsweerstand bij een kleine loop is doorgaans veel lager dan de verliesweerstand. En die verliesweerstand die wordt veroorzaakt door het materiaal waarvan de antenne is gemaakt. Door dat verschil en die veel hogere verliesweerstand verdwijnt de meeste door de antenne ontvangen of uitgezonden HF-energie in die verliesweerstand. Bij zenden is dat grote verlies redelijk catastrofaal. Bij ontvangen valt dit mee. Bij frequenties onder 10 MHz is de ruis veroorzaakt door de atmosfeer en door mensen doorgaans sterker dan de thermische ruis die in de ontvanger wordt gegenereerd. Als de antenne efficiënter wordt, worden daarmee niet alleen het gewenste signaal op deze banden sterker, maar neemt ook de achtergrondstoring evenveel toe, zodat we met de bereikte antennewinst niet zo heel veel opschieten. Deel 15 van de serie over antennes gaat grotendeels wat dieper in op de details van de ongevoeligheid voor interferentie van de magnetische loopantenne. Dat maakt namelijk ook duidelijk in welke situaties de antenne wel of niet effectief kan zijn.
Ik begin echter met nog een positieve eigenschap van de magnetische loop. Dat is de hoge Q-factor van zo'n antenne. Een bandbreedte van 10 of 20 kHz van zo'n antenne in de 40 meter band is een heel gebruikelijke waarde. Dat betekent in de praktijk dat zo'n antenne een uitgezonden FM-signaal van een gebruikelijke bandbreedte, dus vanwege de filterwerking van de antenne, al kan vervormen. Overbodig om te zeggen dat die filterwerking ook gunstig uitpakt voor de ontvanger die ernaast staat opgesteld of die erop aangesloten is. Niet alleen wordt de spiegelfrequentie alleen al door de antenne grondig onderdrukt, ook oversturing door sterke signalen van binnen of net buiten dezelfde amateurband worden al zodanig onderdrukt dat de ontvanger hierdoor minder te verduren heeft. Blijft natuurlijk wel het nadeel dat je zo'n antenne voortdurend opnieuw moet afstemmen als je kuur zwaai gaat. Maar goed, aan ieder voordeel zijn uiteraard ook weer nadelen verbonden. Maar goed, omdat een kleine magnetische loopantenne direct op het magnetische veld koppelt, waar andere antennes voor zowel het elektrisch als het magnetische veld gevoelig zijn, is de magnetische loopantenne relatief ongevoelig voor het elektrische veld van nabije bronnen. Dat kwam eerder ook al aan de orde. Er bestaan ook hertziaanse korte dipolen die precies een tegenovergestelde werking hebben van die van de kleine magnetische loop. Dit soort antennes werken uitsluitend op het elektrisch veld en niet op het magnetisch veld. Op golflengtes waar radiogolven zich bevinden zijn storingen die uitsluitend uit magnetische golven bestaan echter zeldzaam. De storingsonderdrukkende werking van de kleine magnetische loop geldt ook al bevindt de stoorbron die dit elektrisch veld veroorzaakt zich vlak bij de ontvangstantenne. Het effect is even groot of de stoorbron nu op een halve golf afstand van de ontvangstantenne staat of pal ernaast. Dit is een erg waardevolle eigenschap, want bijna alle traditionele stoorbronnen op dit soort frequenties, zoals vonkstoringen van bijvoorbeeld slecht afgestelde bromfietsen, corona-ontladingen, noem maar op, bestaan uitsluitend uit een elektrisch en dus niet uit een magnetisch veld. Echter, het elektrisch veld reikt in tegenstelling tot het magnetisch veld niet heel ver en delft snel uit naarmate de afstand tot de antenne groter wordt. Een stoorbron die zich verder dan een hele golf bij de antenne vandaan bevindt, zal zich gedragen als een magnetische golf, of de oorsprong van deze golf nu elektrisch is of magnetisch. Een kleine magnetische loop zal daarom dus alleen stoorsignalen onderdrukken die zich op minder dan een hele golflengte afstand bevinden. Op 80 meter zijn dit dus storingen dichterbij dan 80 meter en op 40 meter dichterbij dan 40 meter, maar dat zal duidelijk zijn. Dit is echter niet zo erg. Kleine magnetische loops worden vanwege de grote afmetingen van full-size antennes toch al uitsluitend op de lagere frequenties gebruikt, waar een hele golflengte dus toch nog een flink oppervlak beslaat. Deel 16 van de serie over antennes gaat nog steeds over de kleine magnetische loop, maar nu over het gebruik van de kleine loop als zendantenne. Zoals we gisteren al melden is een loop vanwege de hoge verliesweerstand en de lage stralingsweerstand een nogal onrendabele antenne. Als een kleine magnetische loop gebruikt wordt voor zenden is dat doorgaans uit ruimtegebrek. Iedere antenne kleiner dan een kwart golf geeft aanzienlijke verliezen ten opzichte van de full-size versie. En het zou dus kunnen dat in dat geval een kleine magnetische loop nog niet eens de allerslechtste keuze is. Kleine loops, vaak tussen 45 cm en 1 meter in doorsnede, voor de banden 40 tot en met 10 meter, worden, waarschijnlijk vanwege toenemend ruimtegebrek en antenneverboden, wel steeds vaker door amateurs gebruikt om te zenden. Verschillende merken zoals MFJ maken dit soort antennes met vaak ook een automatische antennetuner speciaal voor zenden. Dit soort fabrieksantennes zijn vaak niet de goedkoopste. Ze zijn echter wel geoptimaliseerd om bij zenden het beste rendement te geven. Het rendement van een loopantenne wordt flink groter als de loop een grotere afmeting krijgt. Wel treden de eerder genoemde nadelen op als de antenne groter wordt dan de meest gebruikte 1/10 van een hele golflengte in omtrek. Bijvoorbeeld op het gebied van een niet meer gelijkmatige stroomverdeling op de antenne en daardoor een grillig stralingspatroon. Een andere manier om het rendement te vergroten is om het materiaal waarvan de lus gemaakt is dikker te maken en de buitenkant dan een laagje zilver of niet geanodiseerd aluminium te geven. Een combinatie van beide methodes wordt ook gebruikt. Ook in de militaire sector wordt de loop gebruikt, ook voor zenden, vaak in landmobiele configuraties. De antennes worden dan vaak liggend gebruikt om optimaal van de NVIS-effecten gebruik te maken. Dat wil zeggen dat door het signaal omhoog te richten op de lagere korte golfbanden alle afstanden tussen 0 en 400 km zou kunnen worden overbrugd. Rendement van dergelijke professionele antennes is bij zenden meest slechts 1%. Het gaat om transmissiepaden waarbij bij gebruik van 100 watt zendvermogen een verlies van 20 dB niet dramatisch is. De buisdikte van de loop bij dit soort militaire installaties is vaak tussen de 5 en de 7,5 centimeter.
Donderdag in deel 16 over antennes ging het over het gebruik van de kleine magnetische loopantenne bij zenden. Een antenne die niet bepaald een antenne met een hoog rendement is. Vanwege de afmetingen van zo'n antenne in vergelijking met andere kleine antennes is hij echter misschien nog niet eens zo'n slechte keus. In deel 17 gaan we in op wat praktische zaken rond het zenden op zo'n kleine magnetische loop. Een praktisch probleem bij zo'n antenne is bijvoorbeeld dat er bij zenden een zeer grote stroom door die kleine antenne loopt. En dat daarnaast ook een zeer hoge spanning op de condensator die de antenne afstemt komt te staan. Bij slechts enkele watts vermogen staan er ook kilovolts op de condensator. De eisen aan deze condensator zijn hierdoor nogal hoog, omdat er naast die hoge doorslagspanning ook nog een minimum aan dielektrische verliezen in de condensator nodig is. Hierdoor worden ofwel luchtcondensatoren gebruikt met een redelijk grote praatafstand of vacuümcondensatoren. Beide condensatortypen zijn niet bepaald goedkoop, tenzij je zo'n luchtcondensator zelf maakt. Een veelgebruikte methode om de coaxkabel op de kleine magnetische loop aan te sluiten is om de coax niet op de loop zelf te koppelen, maar wel op een kleinere loop. De impedantie van de loop is namelijk laag, veel lager dan van de coaxkabel. De kleine lus met de coaxraam wordt inductief aan de antenne zelf gekoppeld. Door de afmetingen vormt de koppeling zo een transformatie van de impedantie van de coax naar die van de antenne zelf. Afmetingen van deze kleinere aanpaslus die zijn typisch een vijfde tot een achtste van de afmeting van de antenne zelf. Behalve om thuis te ontvangen of te zenden en ontvangen, of professioneel voor mobiele NVIS toepassingen, worden magnetische loopantennes ook gebruikt om op de korte golfbanden bijvoorbeeld 80 meter te peilen. Zo'n antenne heeft een scherp nulpunt, of eigenlijk twee nulpunten, en daar kun je uitstekend bijvoorbeeld een kruispeiling mee doen. Probleem is wel dat dat nulpunt in twee richtingen dus zit, maar door kort een extra spriet, een zogenaamde sensorantenne, bij te schakelen, kun je het stralingsdiagram van de loopantenne tijdelijk een minder scherpe hartvorm geven, waarmee je vast kunt stellen uit welk van de twee richtingen het signaal afkomstig is. Vandaag gaan we door met de historie van onze hobby. Dit is deel 29. Het vorige deel over HeatKit hebben we bijna twee weken geleden afgesloten. We gaan verder met een van de iconische bedrijven die spullen voor de zendamateurmarkt maakt. Dit keer gaat het over MFJ. Door sommigen verguisd, door anderen op handen gedragen. Je kunt zeggen wat je wilt van het bedrijf in Starkville, Mississippi, maar ze maken handige, misschien soms niet al te mooie apparaten. Wat niet veel mensen weten, MFJ is al vele jaren de grootste fabrikant van producten voor zendamateurs ter wereld. Ik heb zelf persoonlijk een ervaring die onderschrijft hoe serieus het bedrijf aan producten en productvernieuwing doet. Toen ik een keer rechtstreeks een MFJ-apparaatje in de VS wilde bestellen, wilden meerdere Amerikaanse leveranciers me het ding niet sturen vanwege wat zij noemden de European LED Ban. Inderdaad was ROHS nog niet zo lang daarvoor ingevoerd. ROHS verbiedt onder andere het gebruik van een aantal zware metalen in producten, waaronder lood en cadmium. Een paar jaar later kwam ik er dus achter dat MFJ al een jaar of 5-6 voor de invoering van ROHS in Europa de hele productie, inclusief de soldeerbaden, loodvrij had gemaakt, terwijl dat dus in de VS ook nu nog steeds niet verplicht is. Wat heel bijzonder is dat ze bijna nooit iets in het Verre Oosten uitbesteden. De president-elect Donald Trump, die veel van de productie terug wil halen naar de Amerikaanse werknemers, kan bij MFJ zeker tevreden zijn. Bijna alles wordt door Amerikaanse handen gemaakt. En dat is bijzonder, omdat het bedrijf een oprichter van Chinese komaf heeft, de vriendelijke Martin F. Jew, K5FLU, die niet alleen MFJ Enterprises, zoals het bedrijf heet, opgezet heeft, maar ook verschillende andere bedrijven. Merken die nu onder leiding van Martin Jew staan, zijn behalve MFJ, Hygain, Kuskraft, Ameritron, Vectronics en nog diverse anderen. MFJ maakt een onvoorstelbare hoeveelheid producten die net als HeatKit dat deed met tijdelijke productielijnen en soms per stuk worden gemaakt. MFJ levert ook diverse apparaten als bouwpakket. Bekend is het bedrijf in Nederland vooral van antennetuners, antennes, antenne-analyzers en nog een paar andere producten. Het maakt echter ook verschillende lijnen van vrij tijdloze en elektronisch tamelijk robuuste zendontvangers, waarvan er meerdere al bijna 40 jaar vrijwel ongewijzigd goed blijven verkopen. De website met het productaanbod van het bedrijf is zo uitgebreid dat verschillende belangrijke categorieën, zoals bijvoorbeeld die van de zendontvangers, geheel niet in het overzicht van de site voorkomen. Je moet bewust bij de zoekfunctie transceiver intikken om ze te vinden. Het bedrijf is zo actief dat alleen de pagina met nieuwe producten van de afgelopen maanden al meer dan 50 apparaten omvat. Martin Jew studeerde in 1966 af als ingenieur aan de Mississippi State University en in 1971 ook aan de Georgia State University. Jew werkte na zijn afstuderen een jaar lang bij Magnavox, een Amerikaans bedrijf in consumentenelektronica. Jew's grootvader kwam uit China naar de VS om daar, zoals veel landgenoten dat deden, als arbeider aan de uitbreiding van de spoorwegnetten naar de uithoeken van de VS te werken. Zo kwam de familie in de staat Mississippi terecht.
Drew startte zijn carrière als ondernemer in een kamer van het niet meer bestaande Stark Hotel in Starkville, de plaats waar MFJ nu nog steeds gevestigd is. Zijn eerste product was een bouwpakket voor een cv-filter. In enkele tientallen jaren tijd bouwde Drew het bedrijf dus uit naar de grootste leverancier van amateurproducten ter wereld. Drew is diverse malen geëerd voor zijn werk. De lijst is simpelweg te groot om hier op te noemen en er wordt door veel amateurs op handen gedragen. Regelmatig wordt hij vanwege zijn bijdrage aan de amateurwereld in publicaties vergeleken met Nikola Tesla. Drew woont met zijn vrouw nog steeds in Starkville, waar hij lid is van de Starkville Rotary Club en nog een aantal andere organisaties, met name ook voor jongeren. Volgende keer gaan we verder in op MFJ. Vandaag is er een nieuw deel, deel 30 van de historie, ook vandaag over MFJ. Verder is er Morse en SSTV en PD90. Aan de teletext bij de uitzending is vandaag een kleine verandering uitgevoerd om te zien of dat de fouten die er bij enkele mensen in blijven zitten mogelijk verhelpt. Het is vandaag vanwege de planning een iets kortere uitzending dan dat het normaal gesproken is. Deel 30 van de historie van onze hobby dus, over MFJ. Wat er gisteren eigenlijk nog bij had gemoeten, dat is de naam MFJ. Dat zijn simpelweg de initialen van de oprichter van het bedrijf, Martin F. Drew. Drew schrijf je als J-U-E. MFJ maakte voor het eerst reclame in 1972. Het bedrijf is dus heel wat jonger dan Heathkit was. Het eerste product was een CW-filter met een zeer grote selectiviteit. Dat kwam gisteren ook al aan de orde. Ik weet het niet helemaal zeker, maar ik sluit het niet uit dat in die tijd het nog niet zo gewoon was dat fabrikanten een CW-filter bij hun SSB-transceivers leverden. Later in de jaren 70 was dat meer normaal, althans je kon zo'n filter als optie bijbestellen. De Heathkit-apparaten uit de wat eenvoudige series, zoals de HW101 en ik dacht ook de wat meer gesofisticeerde SB102, die hadden, als ik het goed heb, vaak maar een vierpool filter. Dat wil zeggen met slechts vier kristallen. Dat staat in geen verhouding tot de latere messcherpe achtpool en mechanische filters, zoals die voor moderne apparaten worden meegeleverd en die tegenwoordig dan weer steeds vaker worden vervangen door SDR-oplossingen. Je zag in het verleden ook wel apparaten met een audiofilter voor CW, maar een middenfrequent filter is een meer serieuze oplossing, omdat het niet alleen de juiste toon uit het audio haalt, maar het zorgt er ook voor dat sterke naburige stations je ontvanger niet ongevoelig maken door de AGC te beïnvloeden. Het succes van dit eerste product van een CW-filter, daar werden duizenden van verkocht. Volgens MFJ op hun eigen website was het het zaadje dat het bedrijf later deed uitgroeien naar de grootte die het nu heeft. Het bedrijf verhuisde eerst van een hotelkamer in het Stark Hotel naar een grotere kamer in een bedrijvengebouw aan de Maxwell Street in Starkville. Vervolgens naar een oversized trailer, zo'n Amerikaanse variant van de woonwagen. En later terug naar een nog grotere ruimte weer in Maxwell Street. MFJ huurde uiteindelijk het hele bedrijvengebouw in die straat af om ruimte te geven aan de zich telkens verder uitbreidende productlijn. De grootste uitbreiding van het bedrijf was de verhuizing naar Louisville Street, waar het bedrijf nog steeds voor een deel gevestigd is. Dit gebouw, een voormalige rolschaatsbaan, wordt ook wel het MFJ Blue, het MFJ Blauw genoemd. In dit gebouw is momenteel de afdeling metaalbewerking van het bedrijf gevestigd, samen met MFJ's antennewerkplaatsen en het bedrijf ook van Martin Drew, Mirage. In de volgende aflevering verder over de historie van de grootste leverancier van amateurproducten wereldwijd, MFJ. Foundations of Amateur Radio. One of the regular topics of conversation in amateur radio, especially for those new to the community, is where to start. The sheer volume of available options is often overwhelming. If you've never encountered the complexity associated with this amazing hobby, the experience can be disheartening and even demoralizing. In my early years, I was results-driven. Getting on air, making noise, logging a contact, adding a country, winning a contest, rinse and repeat, get better, do more. There have been numerous occasions when I came home from one of my adventures disappointed, sometimes bitterly so. That happened for quite some time, until one day I realized that the journey in and of itself is the reward. That might sound disingenuous, so let me illustrate. This week I set up an automatic beacon in my shack that can be heard by stations around the planet, letting me know just how far my signal can travel at any particular moment, using my own station antenna and local propagation. As projects go, it continues to be an adventure. As you might recall, I like low power operation. Truth be told, I love low power. The smaller the better, less is more and all that. I recently completed the first leg of a journey to set up a permanent beacon. For years I'd been dabbling around the edges. On the weekend, whilst I was in my shack, I'd regularly set up my computer and radio, set it to whisper beacon, and see what stations heard me. I couldn't turn my radio below 5 watts, so that's what I used. Before you start, yes,
I could turn down the volume, but that involves math and I wanted a result. Now. It filled a gap using Whisper, a weak signal propagation reporter like that. For a while, I improved on things by having a receiver set up that monitored the bands all day, every day, and recently I turned it back on, with limited success. More on that shortly. What I really wanted was to see where my signal was going, not what I could hear. I received a few emails suggesting that a Zaktec Whisper desktop transmitter built and sold by Harry, Sierra Mike 7 Papa November Victor, would be just the ticket. It's a little metal box with USB and SMA connectors. One SMA for the supplied GPS antenna, used for location and time, the other for a transmit antenna. USB provides serial for configuration and power if it's operating in standalone mode. Yes, you can operate it without needing a computer, and if you want, it does band hopping. After configuring it with things like your call sign and bands, you can plug in the GPS, your antenna, and power it via USB, and it will run as an automatic 200 milliwatt Whisper beacon. That device in turn prompted a journey to discover a more appropriate antenna, since my current station antenna uses an automatic tuner that won't get triggered by this tiny transmitter. That caused an exploration in how and where to mount any new antenna, with a side trip into finding a specific anti-seize compound locally. To pick the mounting hardware, I had to get into wind loading, how strong my satellite dish mount might be, how to install and tune a multiband antenna. The list just keeps growing, and that voyage continues. I'm tracking the requirements with a project-specific checklist, just to make sure that I don't miss any steps, and have a place to document new discoveries when they invariably hit me in the face. So far, so good. The Whisper monitor receiver is currently connected to a generic telescopic dipole mounted indoors, which in the past gave me a much better result than my station vertical, so I should be able to keep both running. Next on the list is to construct a live propagation map for my station, then a way to switch modes on that map so I can tell if it's worth calling CQ without going blue in the face. I'm also working on a Whisper transmitter for 2 meters and 70 centimeters, because they are underserved in my neck of the woods. The takeaway from all this is that whilst there are many steps, and truth be told that list is growing as I learn, each step is tiny and doable. The only thing that separates me from someone who doesn't know where to start is this. I started. You can too. Anywhere. Doesn't matter. Pick anything that tickles your fancy. Start digging. It's a hobby, not a profession. Whatever floats your boat, whatever makes you excited, whatever you're interested in, pick it and do something. Anything. That's how you get anywhere in amateur radio. And open source. And life, for that matter. Just start. I'm Onno, Victor Kilo 6, Foxtrot Lima, Alpha Bravo. Title music is by Croatian artist Blasko and is published under Creative Commons. Disclaimer, everything in this podcast, including the accompanying material, as a principle, is basically all fiction, although elements of reality may have been incorporated. However, real things included in it may have been exaggerated or not, or may have been placed out of context. No rights can be derived from the content, nor is creator responsible for any consequences of the content. You can find this podcast on dmpodcast.net, DM is for Daily Minutes, and on several other platforms. De internetfaciliteiten en studio hardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl, 70MHzShop.nl. Daily Minutes Podcast. Whoever hears this is crazy. En microfoon naar retour. Deze uitzending wordt opgedragen aan Jurgen van den Broek, ON3JVB, voor altijd de Joker van België.